Met een bericht over minister van Justitie Shalton Hato. De minister wil niet stigmatiseren. Minister Hato van Justitie reageert op berichten die in de media verschenen eind vorige week over een toename van het aantal prostituees uit Venezuela die hier naartoe zouden komen vliegen en die werken in de wereld der prostitutie op Curaçao. Volgens de minister moeten we niet stigmatiseren. Dat is het belangrijkste. Hij strijdt hard tegen illegale prostitutie, tegen mensenhandel. Maar er komen veel mensen uit Venezuela hier die op een eerlijke wijze hun baan willen, geld willen verdienen. Sommige vallen in handen van mensen met kwade bedoelingen. Daar moet hard tegen opgetreden worden. Maar de indruk die nu ontstaat dat er een hele grote business is van vrouwen die hier alleen maar voor prostitutie komen werken. Dat is volgens de minister niet waar. Hij wil niet stigmatiseren. En ook de Venezolaanse gemeenschap zegt vandaag extra teleurgesteld te zijn in de wijze waarop de Venezolanen